die AP's die hebben we dus zeg maar, overal in Conscience neergezet. Ja. We gingen elke week kijken hoeveel dat verkocht. En dan hadden ze 3 verkocht en dan geloof ik voor 10 euro of 10 gulden. En dan werd er 10 gulden afgerekend. En dan reden we weer verder, zo'n heel rondje, bij het tankstation, bij de supermarkt. Dat was het voordeel van een dorp, je kon hem overal neerleggen. Kijk, uiteindelijk zijn we allemaal qua jongens die in een bandje gingen spelen. En iedereen had dan wel wat zijn best gedaan op school, en de een wat meer dan de ander. Maar uiteindelijk, we kwamen toch altijd in die sozen terecht en we hielden van muziek en een biertje drinken en het leven wat daar gaande was. Maar het succes is toch inderdaad dat je onderling gewoon dat jongensgevoel vast kunt houden. En dat als je weer in dat busje stapt op weg naar een optreden en dan tegenwoordig slapen we af en toe, want je hebt kinderen of wat dan ook. Maar ja, dingen veranderen als toen je jong was en dat allemaal niet had. Maar dat je toch die momenten hebt dat het gewoon die lol er nog steeds is, ja.